I go to be seated according to class. They're not too crowded. Shut Up. No, don't you understand? The water is freezing and far enough boats. Not for half. People on the ship are going to die. You are an imaginable bastard. Come on, Rose, darling. There's plenty of room for you. Dus de kerst de hele film uit de kop? Zo wat. Hoe vaak heeft het hem Per 100 keer. Ja? Ja. En waarom vind je hem zo mooi? Ja, ook geen idee. Vind ik wel leuk. Ik moet zeggen. Love can touch us one time and last for a lifetime and never let go till we're gone. Love was when Nou ja, ik heb er in de begin van 2011 ben ik begonnen met model. En dat is sindsdien uitbreiden. Dit is mijn nieuwste model. Oké. Een beetje doorsneden, leuk bandje en dacht ik wel leuk. Lachjes erin. Ja. En ja, popkeurs, meubilair, alles. Het is dan straks 100 Jelien. Is dat ik nog wat voor die om daar nog bij stil te staan? Ja, ik wel. Vorige keer ik wil gewoon les op die dag. Maar ja, dat heb ik toen met mijn snippen aan. En wat heeft dan die in die snippen daar? Nou, je wilt zitten, de films in. Bouwen. Oké. En is dat dit hier ik dan? Ah nee, dit hier is in het weekend dus. Oh, hoe het net. Nee. Maar dat is wel hier nou even echt over Ja. de Titanic. Ja. En dan heeft ik nog een huid. Ja, die is die tijd hè? Ja. En nou ja, die vind bootjes bouwen ik leuk. De buurman had het monstutsen. En nou ja, ik heb monstutsen om dat Titanic te bouwen. Dit is mijn hobby, ja. Nou, mijn zoon heeft je meer tot ontzet, maar normaal ook alleen nog nou ja, oude jachtjes en oude binnenvaartschepen vind ik leuk om te bouwen. En ken je varen? Nog net. Hij is er nog net leer voor. Ik hoop dat hij na je week vaart. Oké. En helemaal eens testen? Ja, hij ligt in het Wetterland, er zit er nog een plekje in. Het is net de bedoeling dat deze zijn. Dus de eerste keer dat hij voert, zonk ik direct. Ja. Dus hij is wel waar iets getrouw. Nou, zeker. Waarom wordt wetten naar binnen? Oh. Komt de auto hoor, jongens? Nee. Maar wel. Ik zit er. Nou herken ik de Jack Russell nog wel, maar wat ben die 2 orenhoen? Wat ben dat voor soorten? Dat zijn Shiba Inus. En die komen oorspronkelijk uit Japan, maar ze worden nog steeds echt wat meer hier in Nederland en in het buitenland wat vakt. Dus ja, en het is een zeldzaam soort eigenlijk. Het is net zoveel soorten hier in Nederland. Ik zit hier met Chelsea. En ik in mijn Mia. En Dimitri mij. Wat zo? Vertel. Mia die komt uit Japan. Waar is dat? Wist ook nog eens eerst. En die is bij het vliegtuigje kwam. En waarom kon
kon de hoen net gewoon hierheen komen uit het kortste tillen? Waarom moest hij helemaal uit Japan komen? Omdat hij daar wende. Ik kwam met een grote hond en ze wou met me nog in de bier. En toen zegt men die dus mijn body. Hier dat net wat dichterbij, kind? Ja, dat hier wat dichterbij kind. Alleen ja, ik ben wel een beetje zinnig met hond. Ze met een beetje aparte tekens hebben he, qua gezichten. En ja, ik ben net altijd samen steeds van, hé, dit vind ik nou een mooi hondje. Ik zei zo altijd, je moet verliefd zijn op mijn hondje. Ja, dat komt er net in. En dit wie een Japanse leefde? Ja, inderdaad. We zijn naar de Paashow in Jouwwest. Nee, dat was een hele grote internationale show. Dat ging hartstikke goed. Ja. Dan had ze dus de eerste van de Tevenissen worden. En toen moest ze in de Reun, daar is ze ook eerste van worden. Dus ze was dagkampioen van haar as. Dat was wel hartstikke mooi. Dus we heten krijgen maar een kampioen. Ja. Ja, en dan hebben we die beker ervan gewonnen.